Nou, goeie. Nou, goeie. Waar ben je met aan? Wij hebben een hekje op meidje. En slaagt het wat? Ja hoor. Ja? Jawel. Maar u wel? Jawel, hè? Jawel. Je bent een familie van een koor. Ja, dit is mijn zoon. Zie je? En dat gaat goed met die zoon? Dat is, lustert hij wel een beetje? Ik luister in naar hem. Ja? Ja, het is geen hekje. Het is geen hekje dus. Je moet even helpen. Ja, precies. Ja. Ja, ik ben wat van de hand- en spandiensten. Ja. En hij doet het meeste werk. Ja, zonder hulp ben ik nergens, hè? Nee, dat is zo. Nee. Dan is het wel even handig dat hij het even helpt. Zeker. Natuurlijk. Ja. Je hebt toch wel vaker dingen te jaren? Ja, wat Ja, dat? ja. Ja. Regelmatig. Regelmatig, ja. En wat voor dingen doe je hem dan? Hij heeft hobby's te jaren? Of, Nee, we hebben geen hobby's. Nee, het is meer wat, wat hier om huis heen gebeurt. Of gebeuren moet. ja. Ja, wat straatwerk. En in de huis wat laminaat lezen. Nou ja, zulke dingen wat. Ja. Ja. Nee, dat is een handige huid. Dat, ja, zo klinkt het wel, maar binnen mening natuurlijk altijd over verdeeld. Maar nee, dat gaat heel best. Ik vraag hem iedere keer weer, dus dat gaat prima. Ja. Zolang het er maar lustert, hè. Dan, Ja. Waarom hebben we het omdraaid, hè? Zo, toch Ja, hier ja, en, natuurlijk door de jaren heen en dan, eerst dan hopen mij en dan help ik hem. Hè? Dat is ideaal. Maar jij bent al uit het werk of? Ja, ik ben uit het werk. Ja, ja. Dus dan heel wat hier toe en dan. Ja, had er mogelijkheden er binnen, dan hij vraagt mij, dan ken ik er. Ja, klaar. Geen probleem. En Nee. dan, is het ook vrij goed of ik ga vakantie. op vakantie? Oké. Ja, ik ga nog 12 weken vakantie, dus dan pakken we ik maar even terug. Net fut. Nee, dat, in deze tijd dan doen we dat net. Dus nee, gewoon lekker om huis. Prima. Wat hij je nog meer bent die jou helpen met? Of, Ik ga naar Ingen, dacht ik. en dan ben je ook wel aan de slag. Ja, zeker. Ja. Ja, en daarbij ben ik pakken en zo wat heen. Dus ik heb druk nog. Ja, nou ja, en ik zet een beetje vrijwilligerswerk natuurlijk. Voetballerij, FC Burgum. En, Ja. dus, wij kunnen uw dagen wel omkrijgen. Ja, en ik heb nog een vrouw natuurlijk. Hè. Dan heb ik nog wat onder gewoon jassen nou en dan. Ja. Maar wanneer moet dit clear wezen? Einde van de dag? Oké. Nee, gek niet. Nee, we gaan nu een paar dagen nog weer werken kennen. Maar direct naar even achter Del. En dan komt er aan het einde van het jaar komt er nog een boekenhaagje omheen. En dan is het volgend jaar hopelijk iets meer dicht. Dus dan gaan we het wel even netjes.